My favorite. Eyelashes! Hey guys! Ik ben hier vandaag met Mert. Hi. Super awkward. Hi! Jullie hebben de titel al kunnen lezen. En jullie denken misschien van, huh, Teske heeft toch al wel eens een My Boyfriend That's My Makeup video gemaakt. Dat is waar. Maar vandaag gaan we opnieuw een My Boyfriend That's My Makeup video maken. Maar wel op een iets andere manier. Zoals jullie weten maakte ik vroeger best wel veel make-up tutorials. En maakte ik ook heel veel looks met make-up. Ik ook, zoals jullie weten. Ik was daar heel professioneel in. Ja, Mert is een ervaren make-up artist. En vandaag heb ik een tutorial gemaakt van een look voor Mert. Speciaal voor Mert, die hij dan mag gaan uitvoeren op mijn gezicht. Dus ik heb gewoon een hele tutorial opgenomen met hoe je de look moet maken. Die ga ik straks voor hem afspelen. En dan moet hij door die te volgen mij precies hetzelfde gaan opmaken. Oké, dus ik heb hier twee tassen vol met make-up. En die ga ik nu op de tafel uitstallen. Mert weet nog niet welke producten die moet gaan gebruiken. Dus hij moet ook gaan zoeken waar wat is. Ik gebruik sowieso deze, want dit is Naked Urban Decay Smoky. Oh. Oh my god. Oh. Oh. Hij is niet kapot, toch? Nee, hij is niet kapot. Wat deed je? Dit is niet wat je allemaal gebruikt, toch? Nee, echt by far niet. Dit is echt veel te veel. So, we are definitely going to use these eyelashes. Super great, oké? Oké, Mark, ben je klaar voor de tutorial? Ja, Teske, ik ben klaar voor de tutorial. Tutorial. You ready? Ja. Het gaat snel, maar je mag hem op pauze zetten als je wil. Oké. Ik heb echt het gevoel dat ik een zieke race ga doen ofzo. Nee, maar dat hoeft niet. Je mag gewoon rustig gaan. Oké. Je hoeft niet zenuwachtig te zijn. Ik ben best zenuwachtig. De laatste keer ging het best goed namelijk en dat wil ik overtreffen. Aha, ik weet al waar ik mee begin. Ik heb een pincet gevonden en we gaan dus je wenkbrauwen epileren. Je gaat niet. Ja. Eentje. Die mag gegarandeerd eruit. Kom op, alsjeblieft. Ik wil niet dat je mijn wenkbrauwen epileert. Wijs even aan welke je gaat doen, oké? Okay? Die. Ik heb dit nog nooit gedaan, zo bij iemand anders. Het is een wimper. Niet een. Een wenkbrauw bedoel ik. Ik vind het leuk, haren uit mijn gezicht trekken. Ben je er klaar voor? Ja. Dit is niet hezelfde. Oké. Komt ie. Oké, dus wat heb je nu in je handen? Ik heb nu in mijn handen soja BB cream. Er staat helemaal nergens soja bij. T3. Ik ben normaliter fan van CC Cream. Maar we starten met de base coat op de topcoat. Je hebt zoveel gedaan. Ja. Zag je wat ik op mijn vingers had in de tutorial? Je hebt niet nog een tutorial gevolgd. Oh wacht, dat ben ik vergeten naar te kijken. Oh nee, maar dit gaat helemaal mis nu al. Wacht, ik moet zorgen dat ik het goed verspreid. Hoe smeer je het uit? Dat uitsmeren met je handen gaat goed, zeg maar, zolang je er echt maar een klein beetje op doet. Nee. Het is best veel. Het is iets te veel. Oh shit, ik moet ook snel zijn, want het droogt uit. Volgende stap. We gaan voor Kiko. Make-up Milano. Nee, wacht. We gaan kijken. Oh! Je bent niet serieus dat je denkt dat dit hetzelfde product is, toch? Ik ben serieus dat ik denk dat dit hetzelfde product is, toch? Ik ga je nog één keer vragen om er echt goed naar te kijken. En als je dan toch nog denkt dat je het juiste... Hebbes. Ja. Camouflage cream. Hebben we dat net niet gedaan? Nee. Maakt niet uit. Maar wacht. We need more. Even omhoog kijken. Een baasje! Dat hoort. Heb jij het mij op mijn oog zien smeren? Oh, wacht. Nou, je deed wel naast hier zo. Naast je oog. Ik ga niks zeggen. Oké, dat is gewoon... Je hebt echt een verschrikkelijke fout gemaakt. Just gonna do. Like nothing happened. In één keer goed. No. We need a pencil. Nee. Dat is zo van... Nee, ik verpest mijn make-up niet. Dus dit is niet de juiste. Wij gaan jouw wenkbrauwen, die al heel mooi zijn, een beetje bijtekenen. Ben je geconcentreerd aan het kijken? Ja. Dit is volgens mij zo'n ding dat makkelijk lijkt, maar best moeilijk is. Oké, dus dit is het eindresultaat wat je moet behalen. Ja. Nou,
Je zit echt zo in het midden van mijn oog met die kwast. Alleen, je moet echt je gezicht stil houden, want ik heb niks om op te leunen. Je doet eerst de buitenste lijnen. Ja. En vervolgens kleur je hem in. Het gaat toch oké? Ja, gaat het goed? Ja, ja. Waarom moet je dan zo lachen? Er zit een brokkeltje, er zit een brokkeltje. Okay. Nee. Kijk er. Ik kan mezelf niet zien, maar ik verwacht dat het echt super goed gelukt is. Nee. Even kijken. Oh, deze gaat beter, serieus, oprecht. Beetje oefening. Je doet wel je best in ieder geval. Goed gelukt? Op zich wel. Het is niet precies geworden als dat, maar het is nog steeds niet slecht, want het doet me denken aan die modellen. Die hebben tegenwoordig ook van die wilde wenkbrauwen, toch? Cara Delevingne. Op naar de volgende stap. Catrice. Love it. Ik vind het dan zo leuk om je oogbal te voelen. Als ik dit erop doe. Dit is easy pie. Easy peasy. Ja, hij moet hier ergens liggen. Kijk, ik ben niet blind, maar deze shit lijkt echt, al die dingen lijken ziek veel op elkaar. Hé, hey, wonderarmbandje. Topcoat. Topcoat, ja. Ja, het is de topcoat. Oh, je moet die lijn open, dus je moet inderdaad je ogen open doen. Dit is precies die lijn. De lijn van mijn oogbal. Welke oogschijn, jong? Kijk nou. Je wordt er steeds beter in. Dit gaat echt voor problemen voor zorgen verder in de tutorial. Wat je nu hebt gedaan. Wings? Gewoon wings. Ja, ga je nu wings maken? Maar dat is dus het gekke. Ik krijg niet diezelfde vormen die jij maakt. Misschien heeft het ermee te maken dat je een te grote kast hebt gepakt. Oh! Dus die andere kant gebruik je om het uit te vegen. Ja, dus het was handig geweest als die schoon was gebleven. Ah, dat is wat ik net had. Exact. Ik zei nog dat ik die wilde gebruiken. En het is de onderste laag. And we go for the best of the best. Dit is de topcoat boven de topcoat. En dit gaat jou de fabulous uit laten zien. Dit is het beste wat jou is overkomen. Ja. Oh nee! Oh, sorry. Sorry. Ik ben over je wenkbrauw heen gegaan. Oh, nee. Dan gaan we dus over naar... Huh? Heb je te ver teruggespoeld? Nee, ik ga met een nog iets donkerdere kleur. Okay. Ga ik weer die buitenste lijn doen. Kan ik niet dit gebruiken om het een beetje... Probeer maar. Subtieler te maken. Het werkt wel. My favorite. Eyelashes! En ik mag hem in één keer goed! Ik zou liegen als ik zou zeggen dat het precies hetzelfde is geworden, maar... Ik zie mezelf een klein beetje het schermpje daar en ik zie alleen maar dat mijn ogen eigenlijk twee zwarte cirkels zijn geworden. We gaan gewoon door met de eyelashes. Dit is iets wat ik altijd wel wonderbaarlijk vind, want dit geeft een ziek effect aan je gezicht. Ik voel dat dit echt fantastisch is. Serieus, over de wing ben ik echt oprecht tevreden. Ja, Kiko, ik weet niet zo goed. Niet tevreden. Nah, het is een beetje droog. Make-up studio, love it. Oké, ik heb weer een dunne kwast. We beginnen aan de donkere kant. En je doet dat onder je oog om een dromerig effect te geven. Tik, tik, tik. Zo, je doet het wel vlot. Tik, tik, tik. Wat pak ik dan? Dan pak je de wimperkruller. Welke kant is de dinges? Wat is de dinges voordat alles eruit valt? Wat gaat eruit vallen? Oh, zo. Weet ik niet, het verf dat erin zit. Dat gaat er niet uitvallen. Oh. Oh, sorry. Weet je wat ik dan dus echt niet tof vind? Als je spinnenpootjes hebt. Nee, vind je dat stom? Fuck termen. Dat hebben meestal die meisjes die te veel make-up op doen. En die naar hun ouders luisteren. Waarom ga je naar mijn oog? Ik ga niet in je oog. Je moet de binnenste wimpers ook pakken. Ja. Deze hadden we net... op mijn voorhoofd gedaan. Dat is een van de punten waar het mis kan gaan. Ik doe er wat foundation op. En we gaan je blushen. Ga je me blushen met de foundation? Nee, maar terwijl ik het zei, realiseerde ik me dat het een van de twee is. Blush, dit is blush. Lipstift. En we gaan niet net als al die andere neppe My Boyfriend's tag de lipstift expres laten uitschieten. Wij doen ons best. Eén keer zo. En hij wordt weer goed. Hij is af! Ja, je bent helemaal klaar, Bert. Ben je tevreden met je look? Oké.
Ben je tevreden met je look? Nee. Ik ben realistisch. Ik denk dat het tijd is dat jij jezelf gaat bekijken. Want ik denk dat jij trots op mezelf, op mij gaat zijn, niet op mezelf. Ben je er klaar voor? Ja. Ja, je bent wel een beetje uitgeschoten hier en daar. Maar hey, ik vind dat je dit echt best wel goed nog hebt gedaan. Serieus? Eigenlijk alleen dit oog is een beetje gekkig. Kijk je dat andere oog? Die andere is best wel goed. Die andere is best wel goed. Ik vind mijn wenkbrauwen... Best oké, toch? Alsjeblieft. Ja, ze zijn wild. Oké, bij de 30.000 likes doet Tesca mijn make-up. Ik wist dat je zo zou gaan kijken. Is dat serieus? Ik wil het oprecht niet. Nee, oké, 30.000 likes... 30.000 likes? Please jongens, dat moet echt gebeuren. Ik zou dit nooit toelaten. Maar als deze video ooit de 30... Binnen nu en een jaar sowieso. Oké, ja. Dan betekent het dat het iets is dat jullie echt super graag willen. Dan doe ik het. Anders gewoon no freaking way. Ik ben trots op je. Wat voor cijfer krijg ik? Een 4. Nee, ik geef je een 9 voor de enthousiasme. En voor de uitvoering een 5. Geef ons tenminste een 5,5. Dan heb ik nog een voldoende. Oké, dus voor de uitvoering 5,6. Want dan kan ik nog compenseren met mijn eindexamen, weet je wel. Nou, ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Ik hoop dat jij het leuk vond om te doen. Een iets andere uitvoering van de Boyfriend That's My Makeup Challenge. Maar ik vond het wel heel erg grappig om jou mijn tutorial te zien doen. En ik hoop dat als jullie mijn tutorials thuis nadoen, dat het dan net zo mooi wordt als dat van Mert. Nou, heel erg bedankt voor het kijken en ik zie jullie heel graag de volgende keer weer. Hartjes. Hartjes. Doei doei.